De cijfers rennen op. De persconferentie wordt naar Vlaren helle. Het sjocht er alle keer net zo florissant uit met de coronabesmettingscijfers. Het lijkt het inderdaad net goed. Aan de andere kant, wat hier in de woord verwacht je kennen. Alles mooi, haast weer. Ordelmeter is afgeschaft, roenom bij feesten en partijen. Misschien kennen we een squallen. Dus ja, het is ook net zo verwonderlijk dat de besmettingen niet staan. En wat natuurlijk omgeert, is de druk op de ziekenhuizen. En nou, we moeten echt zien hoe het dat ontwikkelt. Alles school weer voor een grootste part door de inviering van het coronatagongsbewijs. In de eerste weken wie dat nog wat opstarten, maar intussen houdt het grootste part van de bedrijven haar een goed aan de regels. Gelukkig hoeven we geen bekeuring uit te delen. We hebben onze toezichthouders, Ginnerik bij Del, en maatje even een praatje, net direct met het bonnenboekje zwaaien. Want we merken gewoon dat Elsen in een willen houden wil. Ook in de gemeenten Dantumadiel, Achkarspelen en Tietjekstra-deal binnen ontnota geen bekeuringsuitdeeld aan bedrijven die het haar net houden zoen aan de tagongspas. Maar even zeg ik dat mensen ik op een heel soort orenpunt natuurlijk moeitje, zonder dat tagongsbewijs. Dus in die zin denk ik dat het goed is dat mensen dicht op elkaar zitten en dicht bij elkaar komen. Bijvoorbeeld in de horeca dat het goed is om zo'n corona-toegangsbewijs te hebben. Maar we moeten net de illusie hebben dat dat natuurlijk een wettig systeem is, wat natuurlijk alles maar garandeert dat er geen besmettingen meer zijn. Het is dus afwachten waar Den Haag na je weekend die mee komt. Kramer zelfs hoopt het dat de vrijheden die we misschien al hebben, blijven kunnen en dat de ziekenhuisopnames behind blijven. Wat ik van mij krijg, net vanuit Maat-Eerst-Friesland, dat de ziekenhuizen nog vol is, maar meestal vanuit Maat-Eerst-Friesland, andere gelukkig net, dan ben er wel oren plakken. Dus in die zin moet je me net extra zwaar doen. Wat ik eerst wel wat mooi zie, het wie de achterblijvende vaccinatiegraad, maar we zorgen toch dat de oude weekend een inhaalslag maken. Daar ben ik wel wies mooi.